Welcome, welcome, welcome. STEENBOK en gefaciliteerd aan de STEENBOK dat heb verjaardag in deze week. Ik zal adviseren jullie STEENBOK om een foto van deze layout om te maken. Waarom? Verjaardag mensen, je kan dus vasthouden om te recognizen dat door dit jaar het gaat goed komen financially. Oké, dus wat hebben wij hier? Justice. Justice met de sun. Dat betekent dat een huge succes komt op voor jullie STEENBOK. STEENBOK dat het legalities, rechtszaken, dat soort situatie. STEENBOK dat is door de bocht gebracht door een ram en een kreef en een leeuw. Een rechtszaak, je gaat een grote win. Als je ziet, STEENBOK dat had een rechtszaak met een ram en je gaat winnen. STEENBOK dat hebben een rechtszaak met een kreef, je gaat winnen. STEENBOK dat hebben een rechtszaak met een leeuw, je gaat winnen. Oké? Multiple opportunities come op. Emotion situatie voor een boodschatter. Een boodschatter, we recognize dat die had heel veel geld verloren door een kreef en een leeuw. Een boodschatter nou gaat een heleboel deur open voor jullie STEENBOK. Vanwege doordat boodschatter nou recognize dat jullie STEENBOK was geblokkeerd door een kreef en een ram. Dat een kreef en een ram had jullie STEENBOK verbruiken. En hebben een heleboel kansen genomen van jou. En ik zie dat de STEENBOK ga je helpen om alle deze geld terug te winnen. Dan zien wij de energie van jullie moeders en jullie vrouw. De einde komt omdat jullie moeders en vrouw had financieel moeilijkheid. Het komt nou tot een einde. Je recognize dat een viskreef of scorpion vrouw was degene dat het geblokkeerd je financial status. Deze vrouw komt in problemen vanwege dat mensen recognize dat een kreefvrouw, een oude kreefvrouw, had je gebruik of iets van jouw verbruik om heleboel geld te verdienen aan de volste benodigdheid. Je ziet daar. This is the energy van een viskreef of scorpion of je vrouw. Dat moet je heleboel geld gaan terugbetalen. Omdat deze viskreef of scorpion vrouw en haar man hebben heleboel geld opgelegd. Oké? Door de verbruiken van je gegevens of informatie. Dan we zien de verdriet over heleboel family geld. Je wordt succesvol hier overkomen. Mensen recognize dat een ram en zijn vrouw hebben heleboel geld genomen om de volste benodigdheid. Dat was niet van ze. Alles komt boven water te staan. Soms soorten van nieuwe aanvragen. Mensen willen samen met jou in zaken. En dat is goed. Een viskreef of scorpion vrouw kunnen in de gevangenis belanden voor de fraude. Voor de fraudier van heleboel geld. Een weeskal nou zit te praten. En een weeskal gaat jullie helpen om een rechtszaak te winnen. Omdat de weeskal nou komt achter dat ze was gebruiken. En ze was, hij of zij was verbruiken door een ram en zijn vrouw. Om dingen te doen dat was niet door de bocht. Ze is nou in problemen en ze gaat een kreef, een leeuw en een ram en een vrouw en zijn vrouw gaat opgeven. Heleboel geld komt terug naar jou. Een maakvrouw moet een heleboel geld even terug aan jou gaan geven. Een maakvrouw heb je heleboel geld opgelegd. De mensen nou recognizen dat een maakvrouw heeft gewerkt samen met een ram geld om jou op te lichten. En een maakfamilie, mensen recognize dat een maakfamilie hebben jullie STEENBOK heleboel geld opgelegd. In de hand van de gevangenis, dat is het. Ik kreeg nou recognize dat ze is nou goed gepakt. Ik kreeg had jullie echt
uitgehaald. Data en informatie is nou boven water gekomen waar ze recognize dat ik kreeg van een weeskal is gepakt en een weeskal nou recognize dat ik kreeg en niet de waarheid vertel. Saturn komt in om een kreef en een leer uit je leven weg te jagen, omdat een kreef en een leer hebben jullie opzettelijk opgelicht heleboel geld. Deze kreef en deze leer is van een ander land. Deze zijn buitenland mensen dat hebben in Nederland gekomen onder valse benodigdheid, valse documentatie en hebben heleboel mensen zit op te lichten heleboel geld. Jupiter is in STEENBOK. Jupiter is in STEENBOK. Jupiter is een planeet van geluk. Heleboel van jullie STEENBOK win gewoon een rechtszaak en ook victoriously, successfully overkomen. Een kreef en wat een kreef heeft gedaan en de kreef dat heeft heleboel geld of some sort of een rechtszaak tegen een kreef, je gaat winnen. Een cycle is nou over voor een leerman. Een cycle is nou over voor een ram of een leerman. Het komt op keihard als een ram en een leerman vanwege door je ziet de magie, some sort of communicatie dat een maak heeft opgegeven of een tweeling dat heeft opgegeven. Mensen nou recognize wat een ram heeft gedaan. Wauw, mooi zo. Mensen nou recognize dat de buitenland, de weeskal en leer zijn eigen familieleden of die zijn connected door bloed. En mensen nou recognize wat deze weeskal heeft gedaan. Een eind is hier voor een weeskal en zijn moeder. En ik zie dat deze Leo, mensen nou komen achter hoe een Leo zoveel data en informatie kunnen krijgen. Mensen recognize dat deze Leo is een buitenlandse mensen. Dat is teruggekomen in Nederland onder iemand anders data en informatie. En nou mensen is nou van op de hoogte hoe deze mensen is in Nederland gekomen en hoeveel geld hebben ze even opgelegd. Dus data, informatie, alles is nou boven water gekomen. Mensen gaan nou recognize de total bedrag van hoeveel deze man heeft genomen of gekregen onder volste benodigdheid. Dus een completion met een leerman. Een leerman dat had jullie boodschappen mensen in problemen gebracht door oplichterij. Je stond stevig tegen deze buitenlandse leerman of het is een buitenlandse leerman. En jullie STEENBOK mensen recognize dat deze man heb je heleboel geld opgelegd. Mensen komen achter hoe een kreef is aan heleboel geld gekregen. Een kreef en een leer hebben ook samengewerkt om heleboel geld te verdienen aan de volste benodigdheid. Nou, die hebben gewoon andere mensen data en informatie verbruikt om geld bij te komen. Dus hier zie je dat deze vrienden, is een kreef en een leer, hebben een heleboel opportunities, kansen gekregen door de verbruiken van andere mensen, reisdocumentatie om in Nederland te komen. En nou, een weeskal heb ik nou opgegeven en vertel hoe een kreef en een leer is terug in Nederland gekomen en de reisdocument. En ik zie dat de rechter komt om een eind te plaatsen voor een kreef en een leer reisdocument vanwege wat ze heeft gedaan tegen jullie STEENBOK mensen en hoe ze heeft je reisdocumentatie verbruikt om in landen te komen en hoe ze hebben genetwerkt en niet alleen een reisdocument verbruikt, maar ook hoeveel geld hebben ze opgenomen van jou. En waarom mensen komen ze excuses aan jou te
om te boden. En wat men mensen nou recognizen hoe een leerman heeft een heleboel geld gekregen. En ik zie dat wat men, maar ook een maakvrouw gaat een heleboel geld aan jullie STEENBOK gaan even teruggeven. Omdat mensen recognize dat ik kreeg een leer het gebruik je informatie, je reisdocument en copy van je website gebruiken om geld en bankrekening op te zetten aan de volste benodigdheid. Dus deze mensen worden gepakt en jullie STEENBOK komt steviger hier uit. Jullie STEENBOK kunnen hier lang aan gewerkt om achter te komen wat ik kreeg en ik leer afgedaan. Het is zoiets als jullie STEENBOK achtergekomen dat ik kreeg een leer en een heleboel mensen zitten op te lichten. En ze hadden het uitgezocht en recognized dat het was waar. Problemen voor deze mensen, omdat ze is nou van op de hoogte recognizen dat deze mensen is niet de eerste keer dat deze mensen hebben dit gedaan, oké? Het is niet de eerste keer. Ik zie victory en succes voor jullie STEENBOK in je huis. Je hebt de energie van de zeglage, victorious en succesvol overkomen wat Elia en de kreef heeft gedaan. Elia en de kreef wordt gepakt en gaat in de gevangenis. En oude kreefvrouw, dat is getrouwd met een ramman. Je overkomt deze mensen om de recht te nou recognizen. Dat deze ramman, een kreef en Elia, had heel veel geld genomen van familie en vrienden om de volste benodigdheid. En maak step 1 en de maak familie nou zit zichzelf te beschermd van een ram en een tweeling en een ram en een vis. Dus heleboel van jullie STEENBOK staan stevig in je schoenen tegen een leerman. Mensen nou recognize dat deze leerman heeft gelegen en bedriegen. Deze leerman heeft documentatie en informatie gekregen van een weegschaal. En hij had een weegschaal betaald om even some soort van documentatie te krijgen. Informatie komt uit en een eind voor een weegschaal vanwege de weegschaal nou recognize dat hey, als ik word gepakt, dan ga ik iedereen opgeven. En ik zie dat dat is wat een leer een weegschaal gaan doen tegen een leer. Dus, wauw, een cycle is nou gehoven voor een weegschaal, een kreef en een leer. Mensen hebben nou alle data en informatie en recognize de spelletje van deze mensen en hoe deze mensen heleboel geld verdienen om de volste benodigdheid. En maar hebben maak even ze rug draai aan een kreef en een leer en maak recognize dat een kreef en een leer had de waarheid niet verteld. En maak recognize dat een kreef en een leer zijn familielid en dat is niet de eerste keer dat ze proberen heleboel mensen op te lichten, weet je. Some sort of a order dat een kreef en een leer had, het neemt in beslag bij de Belastingdienst vanwege dat de mensen recognize dat deze kreef en deze leer zat op some sort of a reisdocument van jullie STEENBOK en het wordt in beslag genomen. Dus het is een positive week, STEENBOK. Het is een week waar alle ontrek dat was bij je gedaan wordt gebalanceerd uit. En de rechte, want ik zie nou dat als je recognize een groot succes, niet alleen voor jullie STEENBOK, maar voor de Belastingdienst, voor de rechter, voor een hele groep institution, om achter te komen dat een groep mensen hebben zich gewoon uitgespeeld, weet je wel, en hebben institution opgenomen, heleboel geld van institution
door de falsification van ondemense documentatie. Dus graag wil ik dat jullie gaan, ik denk dat is de IMO gaan kijken on fraud in Nederlands. En de werking van de FIOD, dat is de Nederlands vereniging van fraud. De fraud zoals de inlichtingendienst, maar de inlichtingendienst is voor de investigation en de food is voor de opzoeken van fraud in zaken. Oké, dus deze mensen opzoeken groot organisatie en fraud in huge corporation. Het is zo echt. Het programma heb ik gezien 5 December. Het was op de APRO of ACO. Ga het even zoeken. Het is over fraud in Nederland. Het was zo goed. Ik was zo blij. Ik zit gewoon om te janken. Want ik zie dat Nederlands eigenlijk recognize dat heel groot organisatie creëert heel grote fraude. En wat vind ik zo leuk is dat de overheid nou komt achter dat een heleboel buitenlandse corporaties en institutions, en ik ga het niet aan jou vertellen wat het is over, maar het is een situatie waar het heeft mee te maken met all you can eat. En weet je, dames en heren, ik woon hier voor over 20 jaar en ik recognize with the all you can eat, all of a sudden die sprong op uit de grond. En ik zit daar een keertje en ik ben daar ook geweest. En iedereen, ik denk dat iedereen als je hebt een feestje of zo, je gaat naar all you can eat, omdat het is wel goedkoper. En ja, het belast je huis niet en het belast je niet. Maar ik vind het zo knap van de overheid, en dit is echt knap, dat het is een situatie waar, als jullie hebben gezien, wanneer begin all you can eat, rond 2010, en dan ik sprong op. En ja, de eten is best wel lekker. Maar ik heb altijd bekijken, als je wil gesprek met de Chinese, ze kan alleen de bestelling doen, maar ze kan geen gesprek. En één keer zitten te praten. En ze wil niet praten met jou. Maar ik ben nieuwsgierig. En ik recognize dat ze mag niet met de mensen praten. Ze mag niet vertellen hoeveel verdient ze. En ze werkt onder druk. Weet je, en ik denk, en iedere keer ga ik daar, ik tip altijd, omdat ik merk dat, hey, het is niet goed. En omdat ik ben zwaar intuïtie, ik kan gewoon iemand lezen en recognize dat, ja, ze werkt onder geen goed omstandigheid, oké. En de wakmensen, als je recognize, de wakmensen, die hebben geen lakker. Dus als je gaat bij de all you can eat, en je gaat bij de zijkant waar je brengt de rauwe vlees en dat soort dingen om te wakken. Kijk ze gezicht. Ze is niet blij omdat ze is niet goed behandeld. Nou, werk is afgelopen. Ja, die is niet goed betalen. Die is niet goed behandeld. Je kan het best wel zien. Maar ik vind dat iedere Nederlander moet dus gaan kijken. En dan recognize je. Omdat heel veel mensen denk dat Nederland is een belastingparadijs. Nee, omdat wij belasten, betaalden meer belasting in de wereld. En ik vind dat als je gaat zaken hier komt doen, heel veel buitenlandse mensen denken dat Nederland is een belastingparadijs. En weet je, dit is de situatie. En ik denk dat iedereen in Nederland met deze programma kan kijken. En ik vind het tof van de Belastingdienst. Ik vind het tof van de dingen omdat jullie nou beginnen te zien. Dat deze mensen, die komen naar Nederland en ik merk dat ik zal liever bij een Suriname winkel of een Nederlands gewone winkel gaan. Nadat ik heb dat bekijken, omdat, weet je, het was niet leuk om te zien.
vanwege dat de werkomstandigheid voor de mensen, maar niet dat alleen, is dat wat die mensen heeft conflict. Weet je? En het is iets wat iedereen moet gaan kijken. En het is een situatie waar deze man is zo een van die man dat komt in Nederland, deze Leo, en flipt deze soorten van dingen, weet je wel. Deze mensen, weet je, ze hebben geen verstand. Of ze denkt dat ze kunnen mensen gewoon oplichten, weet je, dat soort van ding. En dit laat je even zien dat Nederlands beginnen en de overheid begint nou wakker te worden. En recognize dat er is heel veel gaat in de wet. En begint het nou dik te plakken. Dus Steenbok is een goed week. En dit is best wel goed. Het is ook een week als onderzoeker. Want ik zie justitie is hier. Ik zie de energie van de magie. Dit kan onderzoeken met justitie. Dat justitie zit onderzoek te doen. Bij een koppel, een kreef en een Leo, en die gaat een huge, groot win kan krijgen, omdat nou direct te recognize dat deze kreef en deze Leo, hoe ze is in Nederland terechtgekomen, is aan de volste benodigdheid. En de rechter gaat nou recognize dat deze kreef en deze Leo hebben dingen gedaan dat was niet door de bocht en door de onderzoek van deze mensen krijgt ze gevangenisstraf voor wat ze hebben gedaan. Problemen voor een weeskschool omdat nou deze weeskschool recognize zij en haar moeder en deze Leo is in een heleboel problemen. Ik zie dat deze weeskschool gaat echt alles zitten vertellen over wat is gebeurd. Dus voor mensen dat onderzoek doen, zoals inlichtingendienst, bla bla bla. Je gaat nou recognize deze kreef. Jullie krijgen nou genoeg informatie over een kreef, een Leo en een kreef en een Leo man. Wat ze hebben gedaan en hoe ze bij zoveel geld is gekomen. Dus namaste. Ik wens jullie een fijne week.